Goed, ja, Hanny Verwij, wat is er aan de hand bij de voedselbank? Nou, zoveel is er niet aan de hand bij de voedselbank. Die mag niet de indruk wekken dat de zaken goed lopen terwijl het niet goed loopt. En daar wringt de schoen. Het bestuur en de oprichters zitten niet op één lijn. Iedereen heeft wel er een positieve inbreng in gehad, maar als je op een gegeven moment niet meer verder komt en ontwikkeling stopt, dan kun je beter afscheid nemen van elkaar. En dat is dus nu gebeurd. De voedselbank Limburg-Zuid, ooit begonnen in het huis van Harry en Hanny, is fors gegroeid. En dan moeten er zaken verbeterd worden. Professionaliseren dus, vindt het oude bestuur. Het probleem is dat we flink geprobeerd hebben, ook met mensen van buiten, ook met hulp van voedselbanken Nederland, om de zaken te verbeteren. Maar het lukt gewoon niet om zaken te verbeteren, omdat er weerstand is, met name door de oprichters. Nou ja, wat heet tegenhouden? Nee, ontwikkelen is ontwikkelen. En professionaliseren is te snel ontwikkelen. Was er echt geen andere oplossing mogelijk? We hebben allerlei zaken geprobeerd en we zijn tot de conclusie gekomen dat de enige optie die er was, terugtreden was. Er werd gedreigd met het stoppen van het leveren van voedselpakketten aan de klanten. Nou, dat zijn de allerarmsten in het Limburgse. Daar wil je als bestuur niet aan, daar wil je niet aan schuldig maken. Maar nu, zeg maar, deze bestuurlijke crisis, heeft dat nog gevolgen voor de pakketten en voor de klanten? Absoluut niet. Absoluut niet. Kijk, het is waar wij voor staan met z'n allen. Dat is voor de pakketten. En die blijven we maken tot het bittere einde. Het CDA is er niet zo gerust op. De partij heeft vragen gesteld aan het provinciebestuur.